Daar gaat het. Ja. Volgens mij daar links 1504. Daar rijdt zo'n donkerblauwe Megane. Er zijn nog genoeg mensen die met te volle drank op toch achter het stuur stappen. Of met te volle drugs. Of met drank en drugs. Of net in de gaten hebben hoe lang de stoffen nog in je bloed zitten blijven. Ik zag van binnenuit bij de politie, basisteam Snits. De werkdruk neemt toe en het respect neemt af. In een maatschappij die het wrakselt met grote vraagstukken. Reinoud, Kagor en Marianne nemen mij mee. Zij werken dag en nacht in de grootste politieregio van Nederland, de Frieske Marne en Zuidwest-Friesland. Maar hield niet minder collega's. Wat gebeurt er in een dienst? Wanneer komen zij in actie? En hoe? Wordt het advies een bevel? Ze had wat in mijn drankje dienen. Hoe vaak de politie dat wel net jet. En dan blijkt er toch vaak oors te zitten. Ik al is die leeftijd verhegen naar 18 jaar, er wordt nog genoeg dronken door de jongeren. Drank en drugs. De politie had er de handen vol om. Wij rieden inmiddels even richting de A-zone, in de richting van Drachten. Want vanuit Grens is een melding komt dat er een vrachtauto komt. En er is informatie dat in die vrachtauto banaan vervierd worden. Mooie heroïne ertussen mogelijk. Dus als we die vrachtauto treffen, dan geven we even ladingcontrole ervan. En dan zou dat wel een hele leuke vangst zijn eens een keer na dat er echt in loopt. Waar komt de melding waar dan? Dat weet ik net. En wij ben ik nog net koppeld door die melding, maar nou ja, bij Drachten staan al 2 eenheden te post op die vrachtauto. En als ze hem daar treffen, dan sluiten we even om met de controle. Dat is wel leuk om even te zien. Ik zeg ik hoe dat er wat gebeurde. Dat is toch van oeh. Ja, zeker. Dat ben, als zo'n melding krijgt, dat ben wel echt de incidenten. Best het, hoe 20 hier bewijzen van nog, als het raak is, hè, dat het er dan nog goed heeft. Dus ja, dat merk je bij de orencollega's. We zitten eigenlijk helemaal net in de buurt, maar iedereen gaat gewoon rijden en die pakt een post al onze snel die komt te zien dat we die vrachtauto pakken kunnen. Meerdere uitvalswegen vanuit de grens die we nou al post door eenheden van huis. Dus net al in de richting Friesland, maar ik richting Duitsland, richting meer richting het oosten. En... 1307, 1307. Het voertuig aan de kant bij Assen. Oh, bij Assen. Nou, hij is nou staande bij Assen. Jammer. Ja, dat is net zo'n spannend verhaal, wordt nu eigenlijk. Nee, die collega's hebben die vrachtauto terugzocht en die hebben niks ongetroffen. In een horecadienst gebeurt het heel vaak dat Kagor en Reinoud de ambulance assisteren. Als er niet net goed wordt naar de volle alcohol. Bij Fox is het. De ambulance die komt er wel, alleen nog omdat het horeca een beetje een protte publiek willen ze toch altijd wel een backup van u. Kijk, in de benen. Ik kom nog plaats. Blijven staan. Die weet ze weg. Voor controle gaat het wel in, maar. Oké. Wat ze dan zo is, ja, er zijn dingen in mijn drankje gedaan. En dat is iets wat we heel vaak jaren. Dat mensen zeggen, er zijn dingen in mijn drankje dienen. Maar dan staat in mijn trofreis van, hey, hoe lang wist je er al? En hoeveel heeft al gewoon? Dus een stuk of 10 minutjes of zo. Nou, dan kan ik me voorstellen dat het een verkeerd valt. En dat zie je wel dat het steeds jonger wordt. Ja, echt ben je van 11, 12 hier die helemaal beginnen, dat is geen uitzondering. Ja. Wielst eigenlijk de bedoeling is natuurlijk door die verhoring van de wet en Skofkelien dat pas van je 18e maart dat er minder dronken wordt door de jeugd. Ja, we zien het volle meer in de huiselijke sfeer en dat mensen thuis drinken gaan op feestjes, op huisfeestjes. Die jongens die mogen natuurlijk van die leeftijd mogen net de kroeg in. Dus dan zie je ze oren plakken om het te doen en dat is of thuis of dat is in het park. Of ze gaan eerst thuis en dan gaan ze daarna in het park en dan treffen ze daar om. En we zitten net alleen maar alcohol, we zitten ook met drugs. Dat dan neemt bij jongeren... Ja, dezelfde leeftijd. 11, 12 hier, ja. Ja, echt. En net alleen in de grote stad. Of de grote stad, ze grote snits nou ik niet meer net. Maar dat gebeurt gewoon in de dorpjes. Ik rij even binnendoor naar Jouden. Wat voor auto betreft het? Reinoud zit een auto vertocht slingeren. Volgens mij is dit idee. Mijn orencollega's wutten naar de auto zacht.
Eerste rij. Zou ik u wat mogen vragen? Natuurlijk. Ik kon dit op internet vinden. Een ledlicht onder autostrips. Is dat verboden of? Eerlijk gezegd weet ik het ook niet precies. Nee. Het staat op internet vastgelegd, Ja. maar anders moet je even een regeling voertuig en kijken. hun kwam. Ja? Ja, zoek dat op. Ik gok eigenlijk van niet. Want volgens mij in Nederland dat meer licht dan is toegestaan en wat afleidt van het verkeersbeeld is verboden. Maar Ja, dat is het eerste wat in me hij opkomt. slingerde wat. Check het maar even. Dankjewel. Ja? Oké. Get. Volgens mij daar links 1504. Daar rijdt zo'n donkerblauwe Megane. Ja, dat is rechts. Wij gaan wel even links. Zie je? Hij slingert nog steeds. Zie je dat? Ja. Zo. Ja, dit is hem. Ha. Hoppakee. Nee, kunnen jullie eromheen komen? Bij een werpsysteem. Gaan hem zo een stopteken geven. Ik ga de motor wel even uitzetten alsjeblieft. Ja, mag even een diepe teug lucht nemen en dan mag je hierin uitblazen. Oké, blazen. Stop maar hoor. Hoe lang heeft u een rijbewijs? Nou, je mag nu niet meer roken, sowieso niet. Totdat je geblazen hebt. Je houdt omdat hij een bedrijfsuitje hoorn. Van het bureau werd hij verwerkt. En hij wie de Bob. Maar geen 0% op. Nee, want het wie en drank en drugs. Ja. Vanmiddag een joint hoornsorter. En een paar windjes bij diepen. Zij blaast een aatje, dus dat is te volle. Zij moet morgen naar het bureau. Hij heeft nou waarschijnlijk THC in zijn bloed, omdat er een joint rookt heeft. Ik heb net zien hoe volle THC er... Dat is kager. Ja, kager tussengas, neem maar mikbo. Kager die parkeert zijn auto daar en dan kan hij die letter weer ophellen. Maar er komt dan een arts van de GGD, een onafhankelijk arts, en die neemt bloed van hem al. Dat bloed dat wordt opgestuurd naar het laboratorium, het Maastadziekenhuis in Rotterdam. Kom je hem dat vaak zien? Ja, nou, drugs heel vaak. Vaker als alcohol. Ja, hè? Ja. Omdat mensen denken dat net meer in hun bloed zit, of dat dat net meetbaar is? Of... Ja, nou, er bestaat wel een miscommunicatie hoe dat mensen denken van hey, ik rook op sneuntejoen een joint en op sneuntemon stap ik in de auto en dan krijg ik mijn alcohol, dan kan dat wel weer. Maar dat is echt een misvatting, want nou ja, THC dat kan wel 48 uur, zelfs soms wel langer in je bloed blijven. Bij cocaïne, ecstasy en orenstoffen kan het nog wel volle langer wezen. Er zit soms wel 3 dagen tussen dat mensen het broekt hebben en dat we ze riedend doontreffen en dat die dan nog steeds positief is. En mensen beseffen zich net dat het echt hele vierstrekkende gevolgen had in verdrietbewijs. Omdat er een positieve drugstest had, mooien ze ik de auto naast op oren vertochte zaken. Niet. Vraag, maar dat hebben we niet. Wielst een famke om een nieuwe batterij voor haar fietslucht vreegt. Het vriest niet, dus... Niks aan de hand. Hallo? Ja, ik stop. Oké, nee, je hebt de koptelefoon op, maar je hebt geen licht op je fiets. Nee, die zijn net uitgevallen. Oei, en bij die mevrouw ook. Die mogen lopen. Wat is dat hier, joh? Oh, ik mag lopen nu? Waar moet je naartoe? Jack gehaast. Oh, dan kun je mooi samen oplopen, want zij moet ook lopen. Heel spannend. Jouw toeters. Dat is wel heel dik wezen dat er nou ook nog een dikke verborgen ruimte hier vinden. Of is het van een zwaailamp of zo? Er zit een knopje in die auto, kan ik wel even signaleren. Dat is al weekend, dat jet je net in. En ik kan het zijkant even plaatsen en er gebeurt vooralsnog gebeurt er niks. Ja. Er gebeurt wat. Dat is mooi zacht. Is de lucht net maar onder nu zetten? Ja, ze is een klepje. Ook ze wiepen. Kistje is het worst een vuurwapen of een poederdrugs of weet ik veel wat. Kistjes zijn kwijt. Het is wel een bijzonder klepje. Hè? Normaal zit je nog een mottoer in. Die ontbreekt nou. Het is gewoon een lukje. Nou ja, je de kwiet. Ja. Ja, meestal is het een joint bij die hers of zo, dan zie je dat nog wel rode vingers, maar dit is gewoon te volle. Zeker in combinatie met wat er nou doet. Hij is echt een gevaar op de dik en hij denkt al dat drugs bij hem aanwezig, dan nemen we dat gewoon niet in beslag. Maar wat gebeurt je dan mooi? Dat wordt vernietigd. Ja. Maar die mutatie die maakt zij waarschijnlijk wel op bij de zaak. Rij nou, jongen. Oh, sorry. Kom maar weer aan, hè? Echt.
boerenlul bent. Sorry. Het zal net weer gebeuren. Nou, dames Toen dames ja, dames en heren eerst, ja. Ja, Sorry. eerst ook bij. Waar zitten ze alweer? Deze plaats, Schasterbrug en in de Hollandiastraat. Daar staat hij geparkeerd. Ja? Inmiddels is hij is ongeldig verklaard. En dat krijgt de pas weer om. Als er bij het CBR mooi werkt een aantal testen. Dat is een psychologische test, een rijvaardigheidstest. Er wordt een heel onderzoek wordt er uitgevoerd. En op basis van het onderzoek wordt Sean, is deze man geschikt om zijn rijbewijs weer om te krijgen. En tot die tijd heeft er een maatregel op zijn rijbewijs dat er net rijden mag. Melding dat mem en een zoon ruziehond hebben in de wenning. En die zoon had meldster onvallen en is agressief.